dan komt Joyne van vet. Oh, dan komt je weer aardig van het deur. Oh, branden nog ze. Wat werkt serieus in mijn systeem. Met mijn gemoed en het mijn humeur. Van de pot weggescheten. Oh. Wat zit er met z'n? Ik kom er ziek van, vind ik. Ik kom er heel ziek van, brandend zeur ik zoek een hakjes kop, ik slik een hele doos minis. Maar ik klop ik nog dat er een kop tegen de muur. Oh ja, oh ze zijn, dat moet ik al verzagen. Oh, ik trek hier nog geen open en ik klink op de komende maagslagen. Oh ja, oh ik klink op de komende maagslagen. Alsjeblieft, wie kan er niet helpen worden? Ik had snel met zijn poten met die zeur. Dokter! Ja, ten al, dat vind ik wel die mee. En die heeft dokter, ik zit er wat zeur vinden. Hij komt er echt achter van. Kom er echt achter van, ik trek al heel wit van kleur en hoor. En smeert naar tranen naar hoor. Hé, weet je wat ik zei? Beter moeten weten en niet meer dronken doen tot de had en nacht het café gezeten. Wat doe je dat alsjeblieft? Nou nu! Een beetje minder.
Dankzij Jodan Sund skal vi in apotekje en met een dokter toch wel redelijk wat poen. Hij kent even zijn dienst. Dus hey.